Hey avonturiers! Wow. We zijn er weer. We hebben even een break moeten nemen door omstandigheden, maar we zijn weer helemaal fris en fruitig om de West-Friese Omringdijk af te lopen. Hierbij dus de laatste en derde aflevering in de serie over de West-Friese Omringdijk. In deze aflevering lopen we door het prachtige Hoorn en vertellen we iets over het VOC-verleden. Staan we stil bij de strijd die we nog steeds tegen het water voeren. Lopen we langs de wereldberoemde Schermer en de Beemster om uiteindelijk uit te komen in Alkmaar, waar we ook zijn gestart in de allereerste aflevering. Goedemorgen! We starten onze wandeling in het altijd mooie en pittoreske Hoorn. Hoorn is een oude havenstad dat oorspronkelijk aan de Zuiderzee lag en zelfs handel voerde zover als de Oostzee. Tegenwoordig ligt het aan het Markermeer. Archeologische vondsten tonen aan dat de eerste bewoning in Hoorn rond 1200 plaatsvond. Maar zijn echte rijkdom heeft Hoorn te danken aan de VOC in de 17e eeuw. Het vormde samen met Enkhuizen één kamer. En een kamer is een verbond tussen verschillende regionale investeerders die gezamenlijk een schip onder de VOC-vlag lieten uitvaren. De kantoorplaats van de Kamer van Hoorn en Enkhuizen wisselde om de 3 jaar van plek, wat ze natuurlijk wel netjes eerlijk verdelen. Andere kamers binnen de VOC in Nederland waren Rotterdam, Amsterdam, Delft en Middelburg. In Hoorn zijn er nog erg veel gebouwen die terugverwijzen naar deze gouden eeuw voor de stad Hoorn. In totaal kent de stad 368 monumenten, dus je bent makkelijk een hele dag bezig met monumenten jagen. In de vorige afleveringen hebben we geleerd dat de oorspronkelijke dijken bestonden uit plaggen, houten palen, klei en zeewier. En dat zij over de eeuwen heen vaak zijn verstevigd, verbreed en uitgebreid. Maar dat was vaak niet genoeg om de waterwolf en de vele dijkdoorbraken tegen te houden. Het hielp ook niet dat de VOC naast de vele rijkdommen ook de paalworm mee terug naar Nederland nam, wat de integriteit en stabiliteit van de dijken flink aantastte. De zwaarste dijkdoorbraak van de West-Friese Omringdijk was hier in Scharwoude met de Allerheilige Vloed in 1675. Begin november stormde het al 3 dagen en nachten achter elkaar en er was een heuse dijkwacht op poten gezet om de dijk in de gaten te houden. Uiteindelijk brak bij Schardam de dijk door, waarna de ene na de andere polderdijk het ook begaf. Uiteindelijk is 120 meter dijk verzwolgen door de zee en stond het land al snel 2 meter onder water. Het water was zelfs helemaal tot aan Medemblik doorgedrongen. Dag en nacht werd er doorgewerkt om de dijk te dichten. En na bijna een maand hard werken aan het eind van november was de dijk uiteindelijk provisorisch gedicht. Maar de rust was van korte duur, want nog geen week later brak de dijk opnieuw door. En deze keer brak het nog meer van de dijk af.
Uiteindelijk duurde het tot zeker in het nieuwe jaar voordat de dijk helemaal was gedicht. En deze keer met succes. Want na deze stormvloed is de West-Friese omringdijk nooit meer doorgebroken en is de waterwolf niet meer in West-Friesland gezien. In het landschap zijn er nog vele littekenen van de dijkdoorbraken te zien. Namelijk de Walen, Waaien, Welen, Wielen, bekend onder 4 verschillende namen en terug te vinden in heel veel achternamen hier in Noord-Holland. Bij een dijkdoorbraak stroomde het water met grote massa en geweld dwars door de dijk heen en sloeg het achterliggende land snel weg. Het kolkte en kolkte in een wiel, vandaar ook de naam. Omdat het enorme watergeweld de grond heel diep had uitgesleten, was het ook niet meer mogelijk om de dijk op dezelfde plek terug te bouwen. Daarom zien we een hele hoop kronkelige lijnen in het landschap, dat de dijk om de wielen heen gelegd moest worden, zoals hier bij Schouwdam. Helaas blijft de strijd tegen het water een actueel onderwerp in Nederland. Deze keer niet zozeer de strijd tegen de zee, maar juist ook de strijd tegen de rivieren. Door bodemdaling, het afnemen van de stabiliteit van de dijken, de stijgende zeespiegel en het steeds groter wordende extremen tussen de droogte en hevige buien worden overstromingen in Nederland steeds gebruikelijker. Daarom speelt nu in Nederland het Hoogwaterbeschermingsprogramma. Dit is een alliantie tussen 21 waterschappen en Rijkswaterstaat en gezamenlijk werken zij aan de grootste dijkversterkingsoperatie sinds de Deltawerken. Het doel van het Hoogwaterbeschermingsprogramma is om in uiterlijk 2050 2000 kilometer dijken te verstevigen en 400 gemalen en sluizen weer op orde te brengen. Ook het stuk dijk dat 350 jaar geleden bij Schouwdam is doorgebroken, staat op deze lijst om aangepakt te worden. Hier in Noord-Holland legt het Hoogheemraadschap Hollands Noorderkwartier ook waterberging aan. Dit zijn gebieden met een lager waterpeil dan de omliggende polders. Bij hevige regenval zal het water dus naar deze gebieden afstromen, waardoor de polders droger blijven. Dit zorgt uiteindelijk voor minder ondergelopen akkers en minder ondergelopen huizen. Achter mij zien jullie de bandpaal van de stad Hoorn. Er zijn er 2 overgebleven. Deze in Schouwdam en er staat er nog eentje tussen Avenhoorn en Ursem. Het jaartal op de paal geeft aan wanneer de paal geplaatst is. Had je nou een ernstige misdaad begaan in de stad Hoorn en had je het geluk niet te dood veroordeeld te worden, maar alleen maar werd verbannen, dan gaf deze paal aan waar je niet meer mocht komen. Bovenop de paal staat de eenhoorn, het teken van Hoorn. En hij kijkt richting de stad. Heraldisch klopt dit niet, want eigenlijk hoort hij naar links te kijken. Maar je wist in ieder geval wel aan welke kant van de paal je niet meer mocht komen als je eenmaal verbannen was. Lekker hoor, dat hoge zomer in het Nederland. Zo, we zijn aan het einde van deze wandeldag gekomen. We lopen nu Ursem uit. We doen nog ongeveer een kilometertje totdat we bij Rustenburg zijn, alwaar we van de route afgaan om onze camping te vinden. We hebben aardig wat buitjes ontweken vandaag, maar we hebben er ook minimaal net zoveel over ons heen gekregen. Maar desalniettemin was het een heerlijk dagje wandelen, of niet? Ja, zeker. Lekker veel wind, mooie luchten, mooie natuur. Ja, daar geniet ik van. Morgen het allerlaatste dagje en we hopen dan stiekem toch wel op ietsje beter weer. Maar we gaan wel zien wat het voor ons in petto heeft. Goedemorgen. Goedemorgen. Vandaag is alweer de laatste
dag. En ook de laatste etappe van de wandeling die we nu aan het maken zijn, de Westfriese Omringdijk. Het is vandaag heel erg mooi weer, het zonnetje schijnt. Er is wel harde wind, maar dat maakt het wel lekker. En we hebben er heel veel zin in. Vandaag lopen we naar Alkmaar. En onderweg zullen we op diverse plaatsen wat moeten stoppen. Omdat Lieke nog wat te vloggen en te vertellen heeft. Tussen Hoorn en Alkmaar lopen wij langs de wereldberoemde polders de Schermer en de Beemster. Maar het zijn eigenlijk helemaal geen polders, het zijn namelijk droogleggingen. Vroeger waren dit meren die in de 17e eeuw leeg zijn gepompt om erg vruchtbaar bouwgrond van te maken. Om de meren leeg te pompen waren er 2 uitvindingen nodig. De eerste de ringvaart, de tweede de molengang. Binnen de molengang zijn er meerdere molens op een rij noodzakelijk om het meer leeg te pompen. De houten schroef van de molen kon het water namelijk maar 1,5 meter omhoog malen. Voor de drooglegging van de Schermer is er een molengang van 3 trappen gebruikt. Dus 3 keer 1,5 meter betekent dat de Schermer maximaal 4,5 meter diep was. De kwaliteit van de ontstaande landbouwgrond was van zo ontzettend hoog niveau dat de investeerders van de droogleggingen hun geld binnen een jaar hadden terugverdiend. In de Beemster heeft dit ertoe geleid dat er zo'n 50 buitenplaatsen en ruim 200 prachtboerderijen zijn gebouwd. En dat heeft ertoe geleid dat de Beemster uiteindelijk in 1999 tot UNESCO Werelderfgoed is uitgeroepen. Helaas is deze eer niet aan de Schermer toebedeeld. Hallo dan iedereen, nog even een klein beetje over de natuur. Dit is een schermbloemige, zoals ze dat noemen. En het is de berenklauw. De gewone berenklauw, niet te verwarren met de reuzenberenklauw, die manshoog zijn en die natuurlijk heel slecht is voor het milieu en voor jezelf. Dus deze is vrij onschadelijk en hij lijkt er heel erg veel op, maar wordt niet zo groot. In en rondom Alkmaar stonden er 3 dwangburchten. De Nielburg en de Middelburg staan net buiten de stad, wat nu Oudorp is. De Torenburg stond net op het randje van de stad en waarschijnlijk is de toren op het stadswapen van Alkmaar diezelfde Torenburg. Gezamenlijk bewaakten de 3 dwangburchten de toegang tot Alkmaar. De Nielburg en de Middelburg stonden ongeveer 500 meter uit elkaar. En tussendoor liep de Munnikenweg, de enige toegangsweg tot West-Friesland. Dat was een belangrijke strategische positie om de West-Friezen onder de duim te houden. Van de 3 dwangburchten rondom Alkmaar is eigenlijk niks meer over. Hier bij de Middelburg kunnen we alleen nog de contouren in het landschap zien, omdat er ook een wandelpaadje overheen is aangelegd. Gelukkig wordt er nog veel archeologisch en historisch onderzoek naar de dwangburchten uitgevoerd. Zo is er recent gebleken dat de Middelburg veel groter was dan oorspronkelijk gedacht. Het had namelijk een ware versterkte voorpoort, iets wat we eigenlijk alleen maar uit Engeland en Frankrijk kennen. Een echt unicum voor Nederland dus. Er is recent een 5-delige serie gemaakt over de verschillende dwangburchten in en rondom Alkmaar. Het linkje daarvan heb ik in de beschrijving toegevoegd, dus wil je meer weten over dit onderwerp, kijk er vooral even naar.
What a wonderful world. What a wonderful world. They're really saying I love you. What a wonderful world. We eindigen onze route in Alkmaar, de grensstad tussen het graafschap Holland en West-Friesland. En het heeft een hele belangrijke rol gespeeld in wat we nu de provincie Noord-Holland noemen. Alkmaar kreeg in 1254 de stadsrechten van graaf Willem II van Holland. En wat een bijzonder weetje is dat deze stad ooit 5 dagen in handen is geweest van de Engelsen. In 1799 was er namelijk een grote Brits-Russische invasie waarbij ze deze stad hebben kunnen overnemen. De regio rondom Alkmaar is ook het toneel geweest van een van de grootste veldslagen in de Nederlandse geschiedenis. Maar gelukkig liep alles met een sisser af en is alles geworden zoals we het vandaag de dag kennen. Alkmaar is samen met Hoorn mijn favoriete stad in Noord-Holland. Met bijna 400 rijksmonumenten en zeker 700 gemeentelijke monumenten is eigenlijk de gehele binnenstad één groot monument. De stad staat bekend als de Kaasstad en tussen begin april en eind september vindt elke vrijdag op het Waagplein de Kaasmarkt plaats. Zo mede-avonturiers. Met onze aankomst in Alkmaar hebben we na 150 kilometer de volledige West-Friese omringdijk bedwongen. Wij vonden het geweldig dat jullie deze hele reis met ons hebben meegemaakt. Dus heel erg bedankt voor het kijken. Voor degenen die zelf de route willen ontdekken, blijf vooral nog eventjes hangen. Want wij vertellen jullie graag in de nabeschouwing hoe wij het hebben gevonden om dit streekpad te wandelen. De West-Friese omringdijk is doorgaans goed gemarkeerd met de geel-rode bordjes. Eigenlijk hebben we nergens problemen gehad, behalve op een paar punten dat we toch wel blij waren dat we onze digitale kaart bij ons hadden. Mocht je dus deze route gaan lopen, kan het waardevol zijn om de GPX-bestanden te downloaden, zodat je altijd zeker weet dat je de goede kant op loopt. Daarnaast, Pa, Ja. Wat heeft jou positief verrast aan de West-Friese omringdijk? Wat ik heel bijzonder vond aan deze omgeving, dat was de geschiedenis die Lieke vertelde. Je hoort er wel eens wat van en heel vroeger zal ik er waarschijnlijk best wel iets over gehoord hebben op school. Maar ik heb heel wat geleerd van de geschiedenis. Nou, dat vind ik leuk om te horen. Verder was het een mooie omgeving, mooie natuur. De dijken vooral met het open landschap, dat is heel erg mooi. Ver uitzichten. De eerste dagen hadden we natuurlijk onwijs veel mooi weer, weinig wolken. Gisteren was het mooi grauw, regensluiers in de verte. Vandaag mooie wolkenstraten, heel erg mooi om te zien. En geniet eigenlijk van alles. En je hebt ook heel erg genoten van alle vogels natuurlijk. Van zeker alle vogels die er tegen zijn gekomen, de gebruikelijke weidevogels, de tureluur, de kieviet, de grutto. Gisteren zagen we nog een kluut lopen, ook wel heel erg leuk. Daar verder alle gebruikelijke vogels, eendjes, meerkoeten, ganzen, zwanen, noem maar op. Wat mij vooral positief heeft verrast is de hoeveelheid geschiedenis wat je echt nog kan voelen en zien hier in de omgeving. Zeker toen wij op de dijk liepen en je eventjes realiseerde dat hier in de 13e eeuw zo hard werd gestreden tegen het water, terwijl wij alleen maar grasland om ons heen zagen. Nou, dat vond ik gewoon echt een eye-opener. En zo zijn er nog veel meer plekken waar je echt de geschiedenis nog kunt voelen. En uiteraard ben ik natuurlijk heel gecharmeerd geweest van de architectuur in alle steden en kleine dorpjes waar we doorheen zijn gegaan. Dus mijn architectenhart is weer volledig gevuld. Al met al hebben wij besloten dat we deze route een 7 plus tot een 7,5 geven. Erg leuk om te lopen. Echter wat aanbevelingen, mocht je dit nou gaan doen, omdat het hier ontzettend open is, kan je dus niet schuilen tegen de regen en de harde wind. En als de zon heel hard schijnt, heb je ook nergens om schaduw te vinden. Kleed je daarom dus goed aan en zorg ook dat je je goed insmeert op hete zonnige dagen. Daarnaast is de route veel over asfalt. Hou daar rekening mee in je dagindeling of je krijgt best wel moeie pootjes aan het einde van de dag. Ben je nou geïnspireerd geraakt om deze route ook te gaan wandelen, maar heb je nog wat vragen of over opmerkingen?
Mail mij gerust op mail@takehikewithliek.nl en ik kijk met liefde met je mee naar je dagindeling, je verschillende mogelijkheden voor accommodaties of alle andere leuke uitjes die je gaande de route wilt plannen.